Geen bier in restaurant Het Meer van Lenten in Terhinne, maar Ranja. Want deze squalband in Ter Kappelen en Terhinne zullen tenij mijlkoor naar squallen. Nou, te weinig banen op onze squallen en dan gaan we samen met hun squallen. Wat wist je van waarom dit nodig is? Nou, anders de krimp. Wat is het krimp? Nou, de scholen worden kleiner. Stiekem, welke squallen is het leukst? Welke die in Ter Kappelen of in Ter Herne? Ter Kappelen. De squallen in Terhinne en Ter Kappelen zullen na de vakantie met zijn twaalf verder onder de nieuwe naam Bloei. De geerwerkingssquallen bloot in beide dorpen actief. Net alleen de geerwerking is nij, ben leren aanstek een nieuwe methode. De grootste verandering van de band is dat zij vooral net alleen nog in de klaslokaal werkje en leren, maar dat ze ook boeten werkje en leren. En vooral ook mij en waar. Dus de twee dorpen worden in die zin qua band mixed en daar leren zij over verschillende onderwerpen.